We sjoggen de 1000 meter joet in Bantekeer bij de maten van Shinky Knecht. De heid van Shinky is drek weer. Nou, even 2 onderwerpen onsnijden. In de camera joet. Hij daar een beetje zin in? Nee, geen zin. En Shinky, hoe komt het daar maar joet? Nou, denk wel goed. Ja? Denk het wel, ja. Hij een beetje contact met hem horen, bellen, WhatsApp. Nee, niks. Nul. Nou, Waarom net? geen bericht is een goed bericht. Toch? Ja, kijk, wij dat je als hij denkt van oh, toch even een systeemje of even een berichtje van hoe het maar mis. Of... Nee. Hebben we nooit, hè? Nee. Nee. Maar je hebt wel een goede relatie vinden. Ja, heel goed zelfs. Ja. Heb je nou 2 vragen, of niet? Oh ja. Ja. Dus moet ik nou opzouten? Dat bedoel ik. Oké. De mem van Shinky is wol in Zuid-Korea, maar hij Joost en zus Kim binnen thuisbleun. Hij is toch een beetje contact met hem hoor, deze week of helemaal niks? Helemaal niks. Mijn mem wel elke dag, maar nee, Shinky en ik hebben nooit zo veel contact. Eigenlijk gewoon net. We joggen elkaar als hij thuis is en nooit net. Je moet er wel bij. Dan zit hij net op de wacht en dan doe ik net uit. Nee, inderdaad. Hoe is het met die zenuwen? Best, gaat nog goed. Is het zenuwachtig? Oh, die op de hier steeds voor. Is het toch een beetje zenuwachtig? Niks, nul? Nog, hè? Echt? Nee, Hoe kan dat? maar waarom wat? Nou ja, ik ben net een van zijn beste maten, maar ik viel al zenuwen. Ja, maar ja, dat zien we, hè? Shinky met eerst de kwartfinale op de 1000 meter rijden. Gewoon waar, maar dat geen probleem wezen. Hij eindigt het gewoon bij de eerste 2, giet dus terug. Maar er wie een discutabel moment. Echt juichen doen ze nog net. Wacht je op het officiële resultaat. Shinky krijgt een penalty. Dat is de teleurstelling. Nou, dat is jammer. Maar dat is shorttrack, hè? Dit hebben we wel vaker meegemaakt. Wie terecht? Was het een terechte beslissing? Ja, het blijft een jurysport, hè? Nou. Dus. Shinky zou zelf van net, hè? Nee, Shinky zegt zelf van niet, nee. Die stiekem zelf het idee van nou ja... Nou, het is heel simpel, maar dan had hij met de aflossing, die Canadees dus ook een disqualificatie moeten hebben. Maar die ging ook binnen door. Die kwam ook binnen. Komt op hetzelfde neer. Maar het is net wat de jury bekijkt. Dus. Nou doen ze eigenlijk net in lijn. Nee, het is net wie er aan het bewind staat. Het is bijna niet allemaal dezelfde mensen, hè? Het is menselijk, natuurlijk. Ja, je hebt er nou trots kopje van Shinky, denkst? Woest. Hij is woest. Ja, die slaat wel wat in de mond. Nee, dat niet. Nee. Hij is gewoon leerbig. Ik denk dat het gewoon leerbig is, ja, klaar. Het is jammer. Maar ja, dat is shorttrack jammer genoeg. Ja, maar dat is wel heel onnuchterend, hè? Dat is shorttrack. Ja, maar ja, wij weer Friesen, we bloeien nuchter. Ja, nee, het is gewoon zo. We kennen er niks meer aan doen. Nou, wat past nou het beste bij het gevoel? Woest, lul, teleursteld of gewoon ja, jammer? Gewoon jammer. We kennen er allemaal niks meer aan doen, het is zo.